Hoi, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video van de Soldaatjes over Zweden. In deze video gaan we een aantal punten doornemen om uiteindelijk je te kunnen vertellen of het leven in Zweden nou duurder of goedkoper is dan in Nederland. Ben je nou nieuwsgierig? Blijf kijken. Nou, zoals ik al even aankondigde, we gaan het met een lijstje langswerken. Allereerst gaan we kijken naar de verschillen in boodschapprijzen tussen Nederland en Zweden. En daarvoor gaan we naar de Lidl in Nederland en naar de Lidl in Zweden. En gaan we het mooi vergelijken. We gaan het hebben over de kinderbijslag. Misschien voor jou van toepassing, misschien niet. Maar een groot verschil, dus belangrijk om te weten als je overweegt om met je gezin naar Zweden te gaan migreren. Zorgverzekering, ook een groot verschil tussen Nederland en Zweden. De energierekening. Heel veel mensen zijn natuurlijk bezig nu met wat het allemaal kost om je huis warm te houden, etc. Brandstofprijzen en wegenbelasting. En uiteindelijk kunnen we daarna een beetje een conclusie trekken of het leven in Zweden nou duurder of goedkoper is. En dan beginnen we dus bij de boodschappen. Om de boodschappen goed te kunnen vergelijken, vonden wij het nodig om zelf ook in de Lidl in Nederland te gaan kijken tijdens onze vakantie. En je wil een vergelijking maken tussen vergelijkbare verpakkingen. En het liefst ook van hetzelfde merk. En zo kun je een eerlijke prijsvergelijking maken. Maar een feit blijft dat niet altijd alle producten precies hetzelfde zijn in Nederland en in Zweden. Maar we gaan ons best doen. Ik kijk naar beneden, want ik heb daar mijn tablet staan. En daar kan ik ook een beetje de nummertjes erbij zien. Want het is nog best wel veel om het allemaal te onthouden. En zo ben ik gaan kijken in Nederland wat een kilo tomaten bijvoorbeeld kost. En daar kost een kilo tomaten €3,18. En in mijn beleving was dat al goedkoper dan in Zweden. En dat klopt ook. In Zweden betaal je voor een kilo tomaten €3,58 omgerekend. Ik noem jullie overigens de prijzen gewoon al in euro. Ik heb het vanuit Zweedse kronen naar euro alweer omgerekend met de huidige koers. Dat is trouwens sowieso, de koers is best wel een belangrijk ding nu. Een euro heeft in de laatste maanden steeds meer waarde als het gaat om hoeveel Zweedse kronen je daarvoor in de koers terugkrijgt. Dus gunstig voor jou als je vanuit een euroland naar Zweden gaat. Voor ons is het niet zo gunstig, de munt staat op het moment niet zo sterk. Maar goed, ik heb het dus al omgerekend en ik ga even weer terug naar de tomaten. €3,18 in Nederland, €3,58 in Zweden. Dan gaan we door naar de uien, een kilo uien. In Nederland kost je dat €1,19 voor een kilo en €1,25 in Zweden. Zweden nogmaals een beetje duurder. Een kilo kruimige aardappelen. In Nederland 72 cent voor een kilo. In Zweden €1,64. Dat is wel een flink verschil, hè? Ruim 2 keer zo duur. Vaste aardappelen. In Nederland €1, in Zweden €1,49. Toch 50 cent op de euro, hè? 1,5 keer zo duur. Dan gaan we naar de bananen. In Nederland voor €1,49 heb je een kilo bananen. In Zweden betaal je daar €1,70 voor. En als je dus een beetje de laatste prijzen een beetje bij hebt gehouden, dan zie je al een prijsverschil ontstaan. Hè? Zweden is daarin in de boodschappen tot dusver duurder. Dan gaan we nu naar een pak spaghetti van een kilo. €1,86. En dan komen we in Zweden een keertje goedkoper uit. €1,70. Wij hebben kinderen en zij zijn gek op Nutella. Dus ik ga hem toch meenemen daarin. Ook al weet ik dat het een vreselijk slecht product is. En mega veel suiker zit erin. En ook heel veel palmolie. Daar worden we allemaal niet blij van. Ik ga hem meenemen daarin omdat het best wel een groot verschil maakt ook. En in dit geval is een pot Nutella in Nederland
van 630 gram 5,53 euro. En in Zweden 3,95 euro. Dus de Nutella is gewoon goedkoper in Zweden. Een pot pindakaas is in Nederland 4,97 euro. Gaan we in Zweden kijken. Een pot pindakaas van 1 kilo is 7,17 euro. Pindakaas is heel veel duurder. Dat vinden wij wel een beetje een pittige, want er wordt heel veel pindakaas hier gegeten. Brood komen we nu bij en dat is een beetje een gekke. Want je bent geneigd om vanuit Nederland te denken dat overal in de wereld zullen toch gewoon bruinbroden liggen. Omdat we dat zo gewend zijn in Nederland. Hier in Zweden is brood aanwezig. Alleen bijna al het brood heeft siroop erin. Zoetstof zeg maar. En dat is ook omdat brood minder vaak als gewoon maaltijdbrood gegeten wordt. Meer als een soort toevoeging of even een beetje een snack iets. Maar dat idee van een hele broodmaaltijd is al heel anders. Simpelweg omdat in de lunchpauze wordt hier al warm gegeten. En 's avonds doet men of ook nog een keer koken of ze doen wel iets gemakkelijks. Maar niet per se een broodmaaltijd zoals wij dat doen. Dus daarin is een verschil te merken en ook best wel een groot verschil. We hebben het even over het meest simpele bruinbrood, een beetje fabrieksbrood te noemen. 1,23 euro bij de Lidl. Ik vond dat echt bizar goedkoop. Ik had naar mijn idee al heel lang niet meer een brood zo goedkoop gezien, maar wij kopen eerlijk gezegd ook niet zo vaak het eenvoudigste brood. Wij vinden het belangrijk om goed brood te hebben. Els bakt zelf ook brood, dat is ook fijn. Lukt niet altijd om voor iedereen voldoende brood te kunnen bakken, dus we kopen natuurlijk ook wel brood. Ik vergeleek dat in ieder geval met het simpelste brood in Zweden, dat ik kon vinden, ook van dezelfde gewicht. En dan kom je op 2,68 euro. Dus dat is een heel groot verschil. 1,23 euro om 2,68 euro. Gaan we nu naar een pak suiker van 1 kilo. 93 cent in Nederland, 1,43 euro in Zweden. Dus 50 cent er bovenop. We gaan naar een doos eieren, vrije uitloop-eieren. 10 stuks. In Nederland ben je daar 2,49 euro voor kwijt. In Zweden 2,76 euro. Een zak chips naturel, 300 gram. In Zweden kon ik een A-merk van naturel chips niet vinden. En in Nederland wel. En dat maakt het een beetje een oneerlijke vergelijking. Want een merk als Lay's, dat is duurder dan een eigen merk. Maar het zijn wel allebei 300 gram naturel chips producten. En daarmee heb ik zoiets van, we nemen het maar. Want je bent vaak gewoon op zoek naar chips. En dan ben je misschien niet eens per se alleen maar naar de Lay's of wat dan ook op zoek. Maar goed, daarom dacht ik doe hem erin. Een zak chips, 300 gram, 2,29 euro ben je in Nederland kwijt. En in Zweden ben je 2,14 euro kwijt. Je bent hier dus iets minder kwijt, maar ik denk dat dat een klein beetje te maken heeft dus met dat je hier in Zweden dan een B-merk hebt. Bij de koffie is het een groot verschil of je een A-merk of een B-merk wil. Een A-merk pak koffie 500 gram betaal je in Nederland 7,99 euro. En dan heb ik het over Douwe Egberts. En een A-merk hier in Zweden betaal je 6,97 euro voor. Een B-merk koffie is in Nederland 4,89 euro. En in Zweden 5,20 euro. Koffie is dus heel erg afhankelijk van welk merk. En de A-merken zijn in Zweden wat voordeliger. Een pak halfvolle melk. Ten slotte, dat is het laatste wat we erbij hebben. Een pak halfvolle verse melk. 1 liter. In Nederland ben je 99 cent kwijt. En in Zweden kost je dat 1,34 euro. Als wij die artikelen allemaal kopen en in een karretje doen, dan hebben wij daar bonnetjes voor. Ik heb die bonnetjes zelf even digitaal gemaakt, maar het geeft jullie inzicht in de verschillen. Ik ga het in het scherm nu houden en dan kun je dus zien wat de verschillen zijn. En uiteindelijk, als je dus een karretje, een virtueel karretje zou vullen met deze producten, dan ben je in Nederland voor dat karretje 40,75 euro kwijt en in Zweden 45 euro.
dan kom je dus op ongeveer 10% verschil uit, €4,25. Maar die is niet helemaal eerlijk. Het ligt er namelijk maar net aan welke producten doe je in je karretje. Ik had het al even over Nutella. Dat een product is wat wij hier wel nuttigen, maar misschien helemaal niet. Nou, Nutella is een van die weinigen die in Zweden goedkoper is. Als we dat buiten beschouwing hadden gelaten, was het verschil nog veel groter geweest. Want bijna alle producten zijn in Zweden een stuk duurder. Maar sommige net niet. Net andersom. Houden wij dus A-merk koffie, halen we eruit. We doen Nutella eruit. Dan kom je op een hoger verschil. Dat zal waarschijnlijk iets van 20 of 25% duurder zijn in Zweden dan in Nederland. Maar ik heb het bewust er wel ingelaten. Waarom? Dit is nou precies natuurlijk. Mensen hebben een bepaald idee van in Nederland of in Zweden is het duurder. Maar het hangt er helemaal vanaf wat koop je. Ben je juist iemand die heel bewust koopt en koop je dus natuurlijke ingrediënten, dan denk ik dat je hier in Zweden bijna alleen maar duurder uit bent. Maar er zijn ook een aantal producten waarbij het niet zo is. En dan zou je kunnen stellen, als je daar je karretje alleen maar mee vult, dan zeg je in Zweden is het goedkoper. Ik vind dit dus een onderwerp die een lastige conclusie heeft. Zou je alle data van iedereen kunnen verzamelen, dan zou je een goede conclusie kunnen maken. Ik denk dat je het een beetje genoegen moet nemen met in Zweden is het tussen de 10 en de 20% duurder om boodschappen te doen dan in Nederland. En dan heb je in ieder geval een idee hoe dat nu hier met de boodschappen zit. We komen bij het tweede onderdeel, kinderbijslag. En dat is een groot verschil voor ons, maar ik denk voor menigeen die ermee te maken heeft. Als je kinderen hebt, dan is Zweden een land wat veel nadenkt over hoe ze het voor jou toegankelijker allemaal kunnen maken. En dat is dus met kinderbijslag ook echt een groot verschil. Hier noemen ze het barnbidrag. En op het moment dat jij kinderen in Nederland hebt, dan wordt er gekeken naar de leeftijd van je kind. Tussen de 0 en 6 is een bepaald bedrag. En dan tussen de 7 en tot en met 11 uit mijn hoofd. En dan van 12 tot 17. Hier wordt er iets anders naar gekeken. Hier heet het een barnbidrag. En dat staat per kind vast hoeveel dat is. Dat is niet afhankelijk van hoe oud je kind in dit geval is. Maar je hebt wel, wat dat noemen zij, ik moet het even bijpakken, flerbarnstillägg. Een toelage voor meerdere kinderen. En dat gaat best hard. Op het moment dat je meer kinderen hebt, komt er meer bij. En ik denk dat het voor een hoop mensen in ieder geval het leven een stuk makkelijker maakt. Zweden is een land wat gewoon heel erg graag dingen gelijk trekt voor mensen. Dat alles voor iedereen toegankelijk is. Dus dat zie je terug in onderwijs, dat het gratis is. Je kunt hier je nog omscholen, ook als je ouder bent. Alles wordt hier toegankelijker voor iedereen gemaakt. Dus de verschillen tussen arm en rijk proberen ze hier kleiner te maken. En dat vind ik zelf iets heel erg moois. Ik ga er even bij pakken wat wij in Nederland zouden ontvangen op basis van 5 kinderen. Nou hebben wij, toen wij in Nederland wonen, toen hadden we 3 kinderen en was Inda nog in de buik. Maar zouden we nu in Nederland wonen, dan zouden wij voor 5 kinderen op dit moment per kwartaal €1616,39 ontvangen. Reken je dat naar een maandbedrag, dan is dat €538,80. Hier in Zweden ontvangen wij, en dat is in Zweedse kronen, dus dat zeg je eerst waarschijnlijk nog niks, maar 9.240 Zweedse kronen per maand. Met de huidige koers is dat €828,65. Een verschil voor ons, in dit geval, van €289,85. Iedere maand meer hier in Zweden. Dat is een heel groot verschil. En ik ben er heel erg blij mee, want op het moment dat je een keuze maakt voor kinderen, jullie zullen misschien in Nederland ook voor zo'n situatie staan dat je de hele tijd zit te kijken van meer werken, meer geld of minder werken en meer bij de kinderen zijn. Je wil graag dat je ook gewoon aandacht en liefde voor je kinderen kunt hebben. Het leven is duur zat. Dus alles wat er aan bijdraagt dat je meer bij je kinderen kunt zijn, is gewoon heel fijn. En natuurlijk heb je barnbidrag alleen maar als je ook gewoon financieel bijdraagt aan de samenleving hier. Dus het is niet zo van je gaat hier alleen maar van de sociale vangnetten gebruik maken.
het is hier een heel goed sociaal stelsel, maar je moet er onderdeel van uitmaken aan bijdragen voordat je dat ook krijgt. Maar het is dus heel mooi om te zien dat kinderbijslag een van die voorbeelden is die hier een heel groot verschil in maakt. Op het moment dat jij nu in Nederland woont en jij zit te denken aan ik wil Nederland verlaten. Ik weet niet of dat voor jou geldt, maar stel nou dat. En je zit te twijfelen, moet ik naar het zuiden van Europa of naar het noorden. Weet dan dat Spanje bijvoorbeeld een van die landen is wat prachtig is, maar bijna niks doet aan kinderbijslag. En Zweden juist een van die voorbeelden is waarbij dat juist ontzettend belangrijk is. Dus dat kan een keuze bepalen op het moment dat je in ieder geval om je heen aan het kijken bent. Niet dat dat bij ons de keuze heeft bepaald, maar het is wel heel erg fijn dat het gewoon €300 per maand scheelt. Nu is het tijd om naar zorgverzekering te gaan kijken. En de zorgverzekering in Nederland is een verplichte om zelf te betalen. En kinderen vallen wel onder de ouders hun premie. Maar nog steeds, ieder jaar stijgt die premie. En zodoende is het best wel een hoge vaste last om iedere keer de zorgverzekering te betalen. Nou, in Zweden is dat dus onderdeel van het sociale stelsel waar ik het net ook al even over had. En zodra je hier in Zweden werkt, want dat is wel verplicht natuurlijk, op het moment dat je werk hebt, dan heb je recht ook om zorgverzekering voor jou en je hele gezin te ontvangen. En dat scheelt in dit geval ons €314 per maand. Ik ben even gaan kijken wat het gemiddelde in Nederland per volwassene aan premie kost nu. En dat kwam op €157, dat maal 2. €314 besparen we in dat opzicht, dus hier ten opzichte van Nederland. En natuurlijk, het komt uit het sociale stelsel, natuurlijk belastingen zijn hier dan ook wel hoog, maar het wordt besteed aan de mensen zelf. En ik denk dat een hoop mensen in Nederland daar toch steeds vaker van voelen dat dat niet meer zo vaak gebeurt. Dat het ook terugvloeit naar de mensen. We gaan over naar de energierekening. De energierekening. Ik ben een vergelijking gaan maken tussen hoe wij zeg maar in Nederland zaten en hoe we hier nu zitten. Maar dat is heel lastig, want er zijn heel wat dingen veranderd. In 2022 zijn wij naar Zweden vertrokken en dat is dus niet een heel compleet jaar meer geworden aan facturen die ik van de energie kon terugzien. Dus ik ben het zeg maar gaan doorberekenen vanuit 2021 naar 2023 op basis van gemiddelde toenames wat ik zag allemaal online. En ik ben hier gaan kijken wat wij in 2023 betaalden. En zo konden we toch een vergelijking maken. En in Nederland hadden wij een rijtjeswoning en dat gaf ons een groot voordeel. We hadden een A-labelwoning. Op het moment dat je tussen woningen zit, kan daar natuurlijk al niet meer zoveel kou komen. Het was ook nog eens een betonnen constructie en baksteen en spouwmuren en alles bij elkaar zorgt het dus voor een A-label. En dat betekent eigenlijk gewoon, je verliest niet zoveel energie. En we hadden een cv-ketel op gas en dat werd natuurlijk steeds duurder. En daar maakt het ook lastig voor ons om die vergelijking goed te kunnen maken, want de prijs van gas is nogal extreem toegenomen. Gaan wij in ieder geval kijken naar waar vergelijken we het dan mee. Nou, hier in Zweden hebben wij geen gas. Je hebt maar 2 steden hier in Zweden die überhaupt toegang tot gas hebben. En dat zijn Gothenburg en Stockholm. En hier hebben wij te maken met een energierekening wat simpelweg de stroomrekening is. En daarvan wordt een gedeelte bij ons soms door elektrische radiatoren ook gebruikt om ons huis op te warmen. En we proberen voornamelijk ons huis warm te stoken met onze tegelkachels. We hebben er 3 in huis waarvan we er 2 gebruiken. En de derde willen we misschien nog in gebruik gaan nemen. Maar in ieder geval, hout is voor ons een behoorlijk belangrijke warmtebron. En daar verstoken wij ook wel een hoop van. En dan krijg je dus dat dat onderdeel van die energierekening wordt. We gaan de vergelijking nu maken. En over het jaar 2023 zouden wij in Nederland, in de situatie dat wij nu trouwens ook met 5 kinderen zitten. Toen zaten wij dus in Nederland met 3 kinderen. Nu zitten we met 5 kinderen, dus ik reken even naar de situatie met 5 kinderen.
Even kijken. Nee, wacht even. Ik zeg het niet helemaal goed. Wij hadden in 2023 ook nog niet 5 kinderen. Dus we rekenen met 4 kinderen in Nederland en Zweden. Dat houden we tegenover elkaar. Energierekening over 2023 zou in Nederland bij ons ongeveer over het hele jaar €2400 zijn geweest. En dat is een hoop geld. Dat is een hele hoop geld. In 2023 hebben wij in Zweden voor Elektra 21.389 Zweedse kronen betaald voor Elektra. En daarbij 9100 Zweedse kronen aan hout voor de kachels besteed. Totaal in 2023 hebben wij 30.489 Zweedse kronen betaald voor Elektra en hout. In de huidige koers is dat, even zien, €2650. Dat is dus wat wij per jaar hier kwijt zijn. Dat betekent dat wij hier dus per jaar €250 meer kwijt zijn aan energie dan in Nederland. De situatie is wel ook anders. Wij hebben hier een vrijstaande woning die gedeeltelijk goed geïsoleerd is, gedeeltelijk niet goed geïsoleerd is. En ik denk eigenlijk dat op het moment dat wij een beter geïsoleerde woning hier zouden hebben, dan zou dat al dichter bij elkaar kunnen liggen. Dus ik denk eerlijk gezegd dat je dus niet kunt stellen per se dat hier energie duurder of goedkoper is. Ik haal het weer terug even naar onze situatie. Wij betalen hier nu voor energie iets meer dan we in Nederland deden. Haal je dat naar een maandbedrag, want dat willen we het liefst met al deze verschillende punten, willen we het een beetje gaan terughalen naar maandlasten. Energie per maand €25 meer hier in Zweden. Dan gaan we kijken naar de brandstofprijzen. Groot verschil nu hier in Zweden tussen hoe het nu hier is en nog maar een 1,5 jaar geleden. Toen hadden we het hier over echt uitzinnig hoge prijzen. En nu gelukkig eigenlijk helemaal niet. Dus daarom zeg ik ook echt, het is een momentopname. Ik ga eens eventjes kijken naar de brandstofprijs die ik in de afgelopen vakantie in Nederland, 17 april heb ik hem gemeten, in Putten bij een onbemande pomp. Dus in een klein dorpje, onbemande pomp. Dit zijn belangrijke gegevens, want je kunt een vergelijking maken met hoe het aan de snelweg is, maar dat heeft geen zin. Dus in een dorp, aan een onbemande pomp, €1,95 voor een liter benzine, €1,71 voor een liter diesel. En dan kijk ik hier in Zweden, 1 week later, 24 februari in Bodafors, dat is hier een dorpje, aan een onbemande pomp, voor een liter benzine €1,46. Dus dat is een groot verschil. €1,46 voor een liter benzine hier, €1,95 in Nederland. Dat is aanzienlijk, bijna een half euro. Zweedse kosten voor een liter diesel €1,59 tegenover €1,71 in Nederland. Dus op dit moment is het in Zweden voordeliger om je auto te rijden. Dan hebben we het al gehad over hoeveel het kost om het te rijden. Ik haal het nog even naar onze situatie toe. Wij rijden 1850 kilometer gemiddeld per maand. Dat is een hoop, maar ja, alles zit natuurlijk best wel op afstand. Het scheelt ons €18,50 in de maand ten opzichte van als wij de brandstofkosten van Nederland zouden moeten dragen met het rijden van een diesel. Als onze auto nou op datzelfde formaat een benzine was, hadden we het nog een stuk voordeliger ten opzichte van Nederland gehad. Dan zou het €60,12 schelen tussen Nederland en Zweden. Dus het scheelt per maand best een hoop geld op dit moment dat de brandstof hier goedkoper is. Dan komen we ook nog even bij de wegenbelasting. De wegenbelasting. Wij hebben 2 auto's hier in Zweden. En we gebruiken voornamelijk de grootste auto, de Seat Alhambra. En dat is een grote, zware auto die op diesel rijdt. En in Zweden kost ons dat, gaan we even kijken. In Zweden kost ons dat per jaar 3146 Zweedse kronen. Rekenen we dat even om, dan kom je
op, even kijken, ik zie even geen omrekening van dat bedrag, maar we rekenen het even. Ik heb hier wel een omrekening naar wat het per maand dan kost. €23,50 per maand. En als ik kijk naar wat wij in Nederland voor zo'nzelfde auto met diesel, dat zouden we nu dan ook niet meer doen, want dat is gewoon te duur. Voor een Seat Alhambra diesel van dat gewicht zouden wij per kwartaal €667 kwijt zijn, oftewel €222,33 per maand. Het verschil dus eventjes, in Zweden €23,50 per maand, in Nederland €222,33 per maand. Bijna 10 keer zoveel. Nou, niemand rijdt in Nederland denk ik tegenwoordig nog zo'n grote diesel. Je wordt er arm van. Maar stel nou dat ik dezezelfde formaat auto met een benzinemotor zou rijden, dan ben ik even kijken, want ik heb het toch even opgezocht, €119 per maand kwijt. En dat is nog steeds een groot verschil. €119 tegenover €23,50 per maand. Kortom, het gebruiken van je auto, de wegenbelasting en in dit geval dus ook de benzine en de brandstofprijs samen maakt dat je hier in Zweden een stuk minder geld kwijt bent. En we hebben ook nog een Volvo V50, dat is ook een diesel. Kost ons hier €11,84 per maand. En in Nederland zou dat kosten €151 per maand voor zo'n diesel. Zou het een benzine zijn, heb ik ook nog even opgezocht, dan betaal ik per maand €74,66. In plaats van de €11,84 hier in Zweden. Dus het rijden van een auto en het betalen van de wegenbelasting is een enorm verschil. Zweden is een stuk goedkoper op al die zaken. Ik heb hem niet genoemd als dat ik hem jou zou geven, maar ik heb ook nog autoverzekering meegenomen in de vergelijker. Dat is wel een leuke, omdat er nog een keer een groot verschil ontstaat. De autoverzekering voor onze Seat Alhambra kost ons hier in Zweden €43,93 per maand. En voor onze Volvo V50 €22,58. En toen ging ik even kijken wat in Nederland gemiddeld nou een autoverzekering per maand kost. En toen kwam ik erop dat dat gemiddeld €70 is. En ik ben simpelweg even gaan kijken dus naar, nou ik ben hier voor beide auto's €66,51 per maand kwijt. Voor 2 auto's. En als ik een gemiddelde van €70 keer 2 doe, kom ik op €140. Een verschil van €73,49 in de maand. En ik ben maar wel uitgegaan van gemiddeld, want het zijn gewoon auto's die best groot en ik denk dat wij wel aan de gemiddelde verzekeringspremie zouden komen in Nederland. Dus ik denk dat het best wel een kloppende vergelijking ook nog eens is. We hebben nu van alles doorgenomen. En misschien is het je daar zelf ook al een klein beetje bij opgevallen. We zijn begonnen bij de boodschappen. De boodschappen zijn in Zweden duurder. Maar op boodschappen na is in Zweden bijna alles een stuk voordeliger. We hebben hier niet alleen maar te maken met dat wij meer geld overhouden. Want op het moment dat je migreert, dan maak je ook een stap een beetje terug als het ware op de arbeidsmarkt. Je komt hier naartoe en je wordt, net zoals dat er nu een migrant naar Nederland komt, niet meteen met open armen verwelkomd op de arbeidsmarkt. Het is niet zo van, Bas Soldaat, ja, dat is een betrouwbare naam hier. Nee, het klinkt al buitenlands. Ik kan vervolgens ook nog eens niet zo goed Zweeds. Tenminste, ik nu wel, maar laat ik het terug even plaatsen naar toen we hier kwamen. Toen kon ik nog niet zo goed Zweeds. Dus wat krijg je? Je wordt niet zo heel vaak beantwoord als je solliciteert op een baan. En als je al een baan krijgt, is het maar de vraag of je een klein beetje representatief salaris ook ontvangt. Kortom, je kunt wel stellen dat alles hier in Zweden goedkoper is. Tenminste, ja, je zou dat als stelling kunnen doen. Het leven in Zweden is goedkoper, maar je hebt niet alleen maar met uitgaven te maken. Je hebt ook met inkomsten te maken. Nou, stel nou je gaat alleen maar naar Zweden toe en je hebt nog steeds werk in Nederland. Dus dat zou dan vrij optimaal zijn. Dan heb je de inkomsten van Nederland en de wat goedkopere situatie van Zweden. Dat kan.
Uiteindelijk hebben wij ervoor gekozen om te zeggen, we gaan in volledigheid over. In dat opzicht zitten wij op dit moment niet dat het nou per se we hebben het niet bijzonder breed op dit moment, maar dat is ook een persoonlijke keuze. Wij hebben ervoor gekozen om dat ik hier aan het werk ga, dat Els voor nu nog thuis is. Dat is sowieso ook met het krijgen van een kind. Bodie, onze jongste, is nog maar een paar maanden oud. Dan ben je sowieso het eerste jaar thuis. En ik heb met mijn werk geregeld dat ik ook ouderschapsverlof heb. Een half jaar heb ik opgenomen. Dan krijg je ongeveer 70% van je salaris. Dus dat is ook nog eens een stuk lager. Kortom, er komt relatief weinig geld binnen. En daardoor hebben we het niet uitzonderlijk breed. Maar het simpele feit dat het zo kan, dat is mede een van de redenen dat wij naar Zweden zijn gegaan. Wij wilden in Nederland ook altijd al veel bij onze kinderen zijn. Vinden we heel erg belangrijk. Dus wij hebben toen ook al gekozen om allebei wat minder te werken. Om meer bij ons gezin te kunnen zijn. Op het moment dat je allebei 40 uur in de week werkt. Ik heb daar ook alle respect voor de keuze van anderen om dat te doen. Maar dan is het wel ook lastig. Want ja, een groot deel van je opvoeding en zorg gaat naar de opvang. En wij vinden het heel fijn dat er opvang is. We maken er hier ook gebruik van. Maar wij vinden het wel veel als dat alle dagen van de werkweek zou moeten beslaan. Dus wij hebben zelf in Nederland al besloten, we gaan het iets krapper hebben en we kunnen veel bij onze kinderen zijn. En hier in Zweden kunnen we dat waarborgen voor veel langer nog. En dat is ook een dus van onze belangrijke overwegingen geweest toen wij naar Zweden gingen. Een leefstijl te kunnen nahouden van veel bij ons gezin allebei te kunnen zijn. Els en ik vinden het allebei fijn om veel tijd door te brengen met het gezin. En nou ja, dat is misschien mijn conclusie. Wij voelen ons daarmee wat dat betreft hier dus heel erg rijk. Want wij kunnen dus nog steeds heel veel tijd doorbrengen met de kinderen. En dat is in mijn optiek rijkdom. Bedankt dat jij naar deze video hebt gekeken. Vond je het interessant? Vond je het leuk? Laat het alsjeblieft weten. We stoppen er best wel wat tijd en energie in om zo'n video te maken. Heel leuk als daar een reactie op komt. Dankjewel al voor het kijken. En hopelijk tot een volgende keer. Doei doei!